Yo boys, welkom terug. Dat is totaal niet mijn intro. Hallo allemaal, welkom terug bij een nieuwe video. Ik zat net dus gewoon te streamen. En toen kreeg ik dus opeens mijn nieuwe headset binnen. Agent Bezorger, nieuwe headset? Boys, nieuwe headset is binnen. Oh, I love this shit. I love this shit. Trouwens, dat was echt gewoon net de beste stream die ik tot nu toe heb gehad. Op een gegeven moment was ik gewoon de tweede grootste Nederlandse streamer op Twitch. Met bijna 90 kijkers. Oh, en volg me ook even op Twitch. Shameless self-promotie. Yes. Doe het dan maar gewoon. Maar oké, genoeg over Twitch. De headset. Ik zeg in de video de hele tijd headset. Ik bedoel headphone. Sorry. Boom! Yes! Dit is hem. De Sennheiser RS-185. Ik wacht dus echt al een paar dagen op deze headset. Maar op een gegeven moment kon ik gewoon niet meer wachten. Ging maar streamen. En toevallig kwam die precies dus vandaag. Maar wacht, ik heb nog iets. Een tweede headset. Holy shit. Oké, ja, ze zijn niet allebei van mij. Dat zou een beetje zonde zijn. Maar de tweede die ik liet zien. De Sennheiser Momentum 2.0 is dus van mijn moeder. Die doos is wel van mij. Maar we hebben hem dus tegelijk besteld en tegelijk binnengekregen. En ik maak ze dus gewoon lekker allebei open. Maar dus in deze video ga ik ze een beetje unboxen en een beetje erover praten. Want oké, ja, ik ben gewoon inspiratieloos. Oké, yes, we beginnen met die van mij. Woe! Even een mesje gepakt. Ik wou hem trouwens eerst op de stream unboxen, gewoon live. Maar toen besefte ik dat ik fucking langzaam ben, omdat ik hem niet wil beschadigen. En het anders een eeuwigheid zou duren. Maar we gaan hem nu gewoon even openen. Het gaat niet open. Wow, wow, we hebben de eerste. Tada! Het is trouwens wel echt heel kut unboxen zo. Want mijn scherm is niet heel groot. Dus, heel kut. Oh, wacht, we hoeven helemaal niks meer te snijden. What the fuck? Maar oké, ik doe de doos nu even open. Oh mijn god, ik heb hem bijna. Ja, het is gelukt. Ik knip dat stuk er waarschijnlijk wel uit, want dat duurde echt een eeuwigheid. Maar oké, nu kunnen we de doos eindelijk even openen. Oké, één ding. Ik ga nooit een unbox-kanaal worden. Gewoon iets wat ik niet kan. Yes, yes, yes. Daar komt hij. Oh, oh. Oké, ik hou hem onderste kop. Hopelijk valt er niks. Yes, yes. Oh. What the fuck? Ah. Nu komt de actual headset uit de doos. Yes, yes. Oh, wat een beauty zeg. Oh, kut. De doos ga ik sowieso even bewaren. Maar oké, dit is de headset. Ik vind hem echt nu al heel vet. Oh, er staan gebruiksaanwijzingen op. Cool. Laat ik dat maar gaan doen dan. What the fuck? Heb ik iets fout gedaan? Er stond toch duidelijk pool op? Wat een ingewikkelde doos. Wow, yo. Holy shit, ik schrok me dood. Oké, yes, daar gaan wij eruit. Oké, ik kan je nu al vertellen, dit is niet een traditionele headset. Die andere trouwens wel. Maar dit is echt meer een headset voor thuisgebruik. Want je hebt deze receiver nodig die je in je tv of je computer of zo moet pluggen. Om hem, zeg maar, te laten werken. Hij zit wel echt goed op mijn hoofd. Dat klinkt echt raar, maar oké, hij is gewoon comfortabel. Als je deze dan bijvoorbeeld vergelijkt met mijn oudere headset. De Razer Kraken 7.1. Dan is deze echt een stuk comfortabeler. Oh, wacht, shit, er zit hier nog wat. Oké, dat oorkussen kan je er dus afhalen door middel van de twist. Ah, dit stickertje was het dus. Maar dat laat dus de plek zien waar de batterij in kan. Dit ding functioneert als receiver en tevens een oplader. Het geluid ga ik zo testen, want dan moet ik deze shit nog allemaal aansluiten en zo. Dus eerst gaan we naar de andere. Oh ja, er zit trouwens ook nog een doosje bij met kabels en zo. Oké, de andere headset. Dit is een wat meer traditionelere doos. Dus ja, het gaat heel makkelijk. Ik kan hem gewoon letterlijk eigenlijk open schudden. Gewoon zo, en dan zou die eruit moeten floepen. Oh ja, dit is de doos. Deze kan ik zoveel makkelijker unboxen. We halen de doos eruit. Ik bedoel, we halen de doos uit de doos. De case uit de doos, dat klinkt beter. In de doos hebben we nog een boekje zitten. Dat is niet belangrijk, dus ik leg dat even weg. Als we de soort hard soft case ding openen, krijgen we een zakje. En wat zit er, denk je, in het zakje? Dit is dus echt een wat meer dagelijkse headphone. Ik kan je nu al vertellen, deze is ook echt heel erg comfortabel. Het is vooral heel licht en het drukt vooral niet op je hoofd. De kwaliteit van het geluid is echt gewoon wauw. En vooral, ik vind hem gewoon echt comfortabel. Trouwens, dit dingetje hier of zo geeft ook nog een soort mooie kleur af. Yes. Oké, en nu de andere. Holy shit, ik maak de doos nu open en er zitten allerlei adaptertjes bij. Dat is alleen maar goed hoor. Ik pak de Europese. Wauw, even serieus. Ze hebben de batterijtjes hierin geplakt. Echt de beste positie. Oh wacht, je kan dit gewoon eruit schuiven. Oh, fucking dom ben ik. Oké, ik ga hem aanzetten.
Hij gaat fucking niet aan. Oké, daar gaat mijn test. Ik moet de batterij eerst opladen. Fucking hell. Oké. In de tussentijd heb ik nog een keer naar deze headsets lopen luisteren. Het geluid is echt goed. Eerlijk gezegd had ik dat wel verwacht. Want ik heb van tevoren natuurlijk al echt heel veel reviews en zo opgezocht. Van welke headset nou de beste is. En eerst wil ik eigenlijk voor mijn eigen headset deze headset nemen. Maar dan de draadloze versie. Maar we hebben deze twee headsets besteld via een ING spaarpuntenwinkel ofzo. En hadden daarop dikke korting gekregen. Maar ja, de draadloze versie was weg. Daarna ging ik heel lang verder zoeken. En wat bleek, die andere headset is misschien nog wel beter thuis. Omdat die namelijk met zo'n receiver werkt en zo. En niet met Bluetooth. Ik weet niet waar ik over praat. Ik heb geen verstand van die shit. Maar oké, hij bleek gewoon beter te zijn voor als ik toch alleen maar thuis zit. En nu zit ik te wachten tot hij een beetje opgeladen is. Zodat ik hem eindelijk kan uit gaan testen. Oké, even kijken of hij het nu doet. Ik heb hem maar heel eventjes nodig. Nee, doe het niet. Wacht even. Doe ik nou dom of ben ik gewoon dom? Ik kan er gewoon andere batterijen in stoppen. Fucking dom. Oké, als je het nu niet doet, weet ik het ook niet meer. Oké? What the fuck? Oké, misschien moet ik dat boekje maar eens gaan lezen. Oké. Volgens mij moet ik hem langer ingedrukt houden. Hij doet het! Ik ben de grootste idioot ter wereld. Oh, ik doe hem verkeerd om. Oké, nu hoort hij het te doen. Ik hoor geluid! Holy shit, deze klinken ook fucking goed. Oké, wacht, nu ga ik even het bereik van deze dingen uittesten. Ik had gehoord dat het tot zo'n 100 meter ver kon. Nou ja, zonder muren dan tenminste. Maar ik ben wel benieuwd. Let's go muziek. Oké, dus ik kan gewoon naar een andere kamer lopen. En de kwaliteit verandert niet, geluid verandert niet. Toen ik naar beneden liep, kreeg ik wel twee korte stiltes. Ergens op de trap. Maar ik ging dus even heen en weer en toen was het er niet meer. Dus ja, het bereik is zeker goed. Vooral als je dus gewoon ergens in je eigen kamer blijft. Ik kan niet meer naar beneden, ik kan niet meer naar de andere kamer. Ja. Ja, dat is echt meer dan prima voor mij. Oké, nu mijn conclusie. Deze klonk echt goed. Deze vind ik nog beter klinken. Op zich is het best raar, want dit is dus een wireless headset. Maar vooral, dit is dus ook een open back headphone. Wat betekent, het sluit mij niet van de buitenwereld af. En de buitenwereld kan best wel goed mijn muziek horen. Oké, we houden het er gewoon op. Het isoleert het geluid niet. Dus ja, deze klinken wel echt goed. Maar dit is gewoon meer een headset voor thuis. En ja, deze... Oké. En deze is gewoon meer om overal mee naartoe te nemen en zo. Maar oké, al in al, ze zijn allebei gewoon fantastisch. Voor de mensen die echt veel verstand hebben van audio. Ik weet hier gewoon weinig shit over, oké? Het klinkt gewoon goed. Als ik nu deze moet vergelijken met deze, klinkt deze echt poep en zit die ook poep. Dus vooral als jij op zoek bent naar een headset, zou ik niet voor een gaming headset gaan. Non-gaming headsets klinken over het algemeen gewoon veel beter. Het enige probleem is dat je misschien een aparte mic moet kopen. Maar zeker als je zoals mij al een microfoon hebt, zou ik zeker bijvoorbeeld deze headset aanraden. Maar oké, jongens, dat was deze shitty video weer. Yes. Vond je deze video nou leuk? Laat even een like achter. Abonneer zeker als je dat nog niet bent. En dan zie ik jullie later. Hey, shit! Out. Am I Wolfpack? Improve by one.